Hier lopen dan de strooiweiden op. Hier hebben we nog een pad en dat gaat dan de strooiweide worden. Hier kunnen mensen hun urnes of hun overleden dieren uitstrooien. Patrick Leijnen toont met gepaste trots de plannen voor zijn nieuwe dierencrematorium aan de rand van de Sahara in Lommel. Voor hem en zijn vrouw Jolanda gaat een droom in vervulling. Ah, mijn vrouw en ik hebben altijd een hart voor dieren gehad. Dat heeft er altijd in gezeten. Van kleins af aan. We hebben ook zelf 3 huisdieren altijd gehad. We liepen met dit project al eigenlijk een paar jaar rond. En tot Lommel onze kans gegeven om het uit te voeren. Ik weet dat ik die dieren op een respectvolle manier kan behandelen. En dat ik het laatste kan doen voor die dieren. En het laatste kan doen voor die mensen eigenlijk. Om te zorgen dat die mensen... ja... hun verdriet misschien een beetje kan verzachten door dat ze weten dat hier diertjes echt met respect behandeld gaan worden. Dat is goed nieuws, want nu kunnen dierenvrienden in Noord-Limburg ook op een waardige manier afscheid nemen van hun trouwe kameraad. We hebben in het verleden zelf ook 2 dieren verloren. En we hebben er al wat ervaring mee, want die hebben we laten ook cremeren. En toen hebben we gedacht van, hoe zouden wij het willen aanpakken? Dus we hebben er beslist om 2 afscheidsruimtes te creëren. Deze 2 afscheidsruimtes hebben hier achterkant, dat is de eerste verdieping, hebben een prachtig zicht op dit natuurgebied waar we hertjes, vossen zien lopen. Prachtig, prachtig, prachtig. En zo krijgt Lommel een echte dierencampus, want naast het crematorium komt er ook nog een nieuw dierenasiel. Ja, de hondjes gaan dat niet zien. Ik moet wel toegeven dat we ook eventjes met de mensen van het dierenasiel overlegd hebben of die combinatie haalbaar was. Zij zagen daar eigenlijk geen enkel probleem in, want mensen die hier terecht gaan komen met hun huisdier, dat zijn over het algemeen ook dierenvrienden. En de honden gaan geen rechtstreekse kijk hebben op hetgeen wat hier gebeurt. Dus daar hoeven we geen bang voor te hebben. Als alles goed gaat, opent het dierencrematorium dit jaar nog de deuren.